Nou, de vermoeidheid speelt denk ik al een licht beetje op. Nu zijn we nou lekker rustig met z'n allen naar de finish staan. Dit water is goed te doen. Er zit eigenlijk geen stroming en ga ik geen les van de wind en dergelijke. We hebben van de week onder andere het Slechte Mar weer het beloos. We gingen de galp van meer dan een hele meter. En als we dat de hele route gaan heen, dan gingen we het net makkelijk halen in 4 dagen. Sneun gingen ze van start voor 200 kilometer zwemmen langs de Frieske Alversteden voor het goede doel. Ombeurten, een jelloeren. Het ontstiersgrap, een ijswissende sport voor hun net werd ze onbegonnen. Ik ken de nauwe warmheid. Ik ga wel in de sloep zitten in de Rijn, stienjekaart. Dat ik dacht van nou, we hebben het in holle helle. Maar nou is het mooi. En dan is het hoeveel meestal dat ik de hele tijd op de bregen staan. Dat motiveert enorm. Bij de verneemde bonken krijgen de malje van 50 fanatiekelingen die de laatste 400 meter meezwemmen. Oud-Alverstede-voorzitter Henk Kroes en burgemeester Kronen onthelden het viertal. Bij de tocht hebben ze nu al €4.000 op helft voor de stichting die het wensken van Sieke Ben in vervulling inliet. Het waterschap had zelfs het gemaal stilzetten. Dat is iets, dat is bijna ongelooflijk. Ja, ik vind dit onvergetelijk. Ik doe het net weer. Dit weer leuk. We doen het net weer, maar ik heb net graag missen wat. Het is leuk om alle mensen weer te zien, maar ik denk dat het bijzonderste wat ik mij maken is dat ik zei aan Famke en hier kreeg ik een blom van en die bedankte me. Want hier zelf een wens in vergunning, let ik in. Wie doen wens en dat vind ik wel echt heel mooi.